Ahmed Alazouti, wanneer heb je voor laatst 3 keer gescoord in 1 wedstrijd? Volgens mij niet dit seizoen. Nee, hè? Dat was vorig jaar tegen Tech thuis. En welke was het mooiste? Van vandaag? Ik denk die bal die Drew op mij gaf. Die ik uit de lucht zeg maar plukte. Ja, dat wel de mooiste goal was vandaag, vind ik. En dan scherp zijn met de rebound? Ja, ja. Dat altijd, hè. Altijd proberen voor die goal scherp te zijn. En ja, ik stond op de goede plek natuurlijk. En ja, goed, uit de draai schoot ik hem er eigenlijk nog in. Dat is toch goed. Nee, dan stopt hij een klein stapje naar achter, want je komt iets te dichtbij en dan kan ik hem niet meer scherp houden. Ja. Ja. Kan ik weer? Ja, graag gedaan. Ja. En ik dacht zelfs heel eventjes van hij gaat gewoon eens een 4e maken. Ja, dat dacht ik zelf dus ook. Alleen die keeper stond toen wel op de goede plek. Maar dat het er wel 4 of 5 zelfs kunnen zijn vandaag als je heel kritisch bent. En ja, daar ben ik ook wel. Maar jammer dat dat niet is gelukt. Maar ja, 3 is ook niet verkeerd. Was het vandaag lastig om te spelen zonder Mendes Moriere? Zonder Morrie. Ja. Ja, ik ben het wel gewend om te spelen met Morrie. Ik heb hem ook graag bij me voorin. Maar de jongens die vandaag wel hebben gespeeld, op zijn positie dus, hebben het echt prima ingevuld. Leon, Velomina, hebben het ook echt heel goed gedaan. Ja, ik speel graag met Morrie, dus het is jammer dat hij erin bij was. Maar gelukkig is hij er volgende week weer bij. Wat heb je gedaan onder je wenkbrauw? Onder mijn wenkbrauw? Ik heb zelf niet veel gedaan, maar ik kreeg een goede knietje in de tweede helft. Ik weet niet wie het was, maar... Hij sprong in de lucht en ik sprong niet en toen kwam hij met zijn knie tegen mijn oog aan. Pijnlijk? Nou, in het veld voelde ik hem eventjes, maar niks aan de hand. Dus volgende week is geen enkel probleem? Volgende week spelen we thuis weer. Geen enkel probleem. Dat bestaat eigenlijk niet in deze competitie. Je moet altijd scherp weer beginnen. Ook volgende week moeten we weer volle bak voor weer gaan. Om weer 3 punten te pakken natuurlijk. Wat is jouw doelstelling voor die laatste 6 duels? De laatste 6 wedstrijden winnen. Dat is de doelstelling. En doelpunten maken natuurlijk sowieso. Om 22 doelpunten nu? Ja, dat klopt. 22 inderdaad. Ja, we proberen altijd meer te maken. Het belangrijkste natuurlijk is wij gewoon de wedstrijden winnen met Kozakke Boys. En doelpunten horen daar natuurlijk ook bij. En die kan ik ook maken, die kan Morrie maken. We hebben meerdere spelers die ze kunnen maken. Als we alle 6 wedstrijden winnen, is het niet heel erg belangrijk wie de goals maakt eigenlijk. Maar Mengerink zal misschien een klein beetje nu gaan bibberen? Nee joh, Mengerink is ook gewoon een goede speler. En, hij doet zijn ding, ik doe mijn ding. Soms scoren we elke wedstrijd, een paar wedstrijden achter elkaar onze doelpunten. Soms scoren we een paar wedstrijden niet. Dus zo gaat het over een heel seizoen. Wat is je persoonlijke record? Mijn persoonlijke record, dat is van lang geleden man. Dat is, volgens mij was dat 34 of 35, ik weet niet meer hoeveel het waren. Maar dat was in de tweede klas, volgens mij, toen destijds. En had je voor durven tekenen dat je dit seizoen nu al 22 in hebt liggen? Nou ja, goed, weet je wat het is? Ik heb altijd gezegd, hoe meer wedstrijden je kan spelen, hoe meer goals je kan maken. Nou, dat is gewoon zo natuurlijk. En ik had er niet voor getekend. Ik had niet verwacht, zeg maar, dat ik zomaar even zoveel goals zou maken natuurlijk. Maar ik weet wel dat ik gewoon doelpunten kan maken. Dat heb ik eigenlijk al overal gedaan waar ik heb gevoetbald. Dus dat ik goals kan maken, weet ik. Ja, en als je wat dan ook blijkt, als je met goede spelers om je heen speelt. Dan kun je nog meer doelpunten maken en ik denk dat dat ook het geval is. Kijk, weet je wat het is? Ik maak dan wel 22 goals, maar ik denk als ik niet in zo'n goed team ook had gespeeld, dan zou je ook niet zomaar even 22 goals maken. Dus eigenlijk zijn de 22 doelpunten ook van het team, zeg maar. Hè? En waar gaat de productie eindigen? Nog 6 wedstrijden, dan weten we het. Ik zou het echt niet weten, maar we gaan wel proberen richting de 30, hè? Altijd proberen. Ja. Oké, dankjewel.